De Limburgse vlam. Dankjewel. Ja, pak hem maar. Audrey Jacobs. Audrey Jacobs, van harte welkom. Ja, dankjewel. 16 jaar, talentvol atleet. En je komt hier binnen met een vlam. Vertel eens, wat houdt dat in? Dat is de Limburgse vlam. Die staat voor de passie en de tweegevoel in de Limburgse atletieksport. Oké. Daar komen we zo nog over te spreken, denk ik. Audrey, jij doet kogels stoten, kogels slingeren, discuswerpen. Klopt. Op hoog niveau ook, hè? Ondanks je 16 jaar draai je al mee in de landelijke top, hè? Zelfs op seniorenniveau maak je menig atleet aan het bibberen, heb ik begrepen. Als je nou een van die 3 disciplines moet kiezen, wat heeft dan je voorkeur? Wat is je favoriet? Het kogelslingeren. Kogelslingeren. En wat is de reden daarvoor? Nou, ik denk dat het een van de moeilijkste onderdelen is van de atletieksport. En ik zie graag... Iets dichterbij jou alsjeblieft, dankjewel. ik zie graag hoe ver ik er nog mee kan gaan werpen. Oké. En daar heb je het gevoel dat daar de meeste potentie nog in zit? Ja, ook. Oké. Welke prestatie van de afgelopen jaren ben je nou het meest trots op? Want we zagen van alles in de kranten voorbij komen. Dus 2019 hele mooie dingen geboekt, 2020 zelfs goede resultaten geboekt, hè? Ja. Wat springt eruit voor jezelf? Ik ben het meest trots op mijn prestatie bij het NK Senioren. Waar ik als 16-jarige voor het eerst heb meegedaan. En daarnaast ben ik ook erg trots op mijn tweede plaats op de alle tijdenlijsten in de onder 16 en onder 18 categorie. De tweede plaats aller tijden? Ja. Dat is niet mis. En wat had nou het verschil gemaakt of je misschien die eerste plaats had behaald of misschien in de toekomst nog gaat halen? Nou, in 2019 toen had ik nog niet de stabiliteit en de techniek om zo ver te gooien, denk ik. Ik heb inmiddels die afstand voor de C-categorie wel behaald, alleen met heel veel meer trainingen en meer stabiliteit in de worpen. Dus ja, veel oefenen, denk ik. Ja, nou nog een hele klus voor de boeg dan. OCTA, het opleidingscentrum topatletiek hier in Limburg, daar ben je ook onderdeel van, hè? En Ja. wat betekent dat voor jou? Wat voor verschil maakt zo'n OCTA nou? Nou, de OCTA-trainingen zijn voor mij naast de clubtrainingen trainingen waar je meer specialisatie in je beste onderdelen kan stoppen. En het heeft ook toegang tot een accommodatie waar je goed kan trainen. En vooral indoor in het winterseizoen is fijn dat je goed en effectief kan doortrainen. Ja, oké. Op de foto hierachter zien we jou en ook jouw zus Denise, hè? Ja. En vertel eens, wie heeft wie aangestoken met het atletiekvirus, om nog even in de huidige tijdgeest te blijven? Nou, mijn zus was eigenlijk al veel eerder begonnen dan ik. Ik heb heel lang aan korfbal gedaan en daar ben ik uiteindelijk mee gestopt. En ja, toen moest ik van mijn ouders eigenlijk een sport kiezen, want ik deed niet echt iets met mijn sportleven. En als ik dat niet zou doen, dan werd het atletiek. Dus ja. Het werd atletiek. Ja. Dus jij dacht, die korf die is eigenlijk iets te klein, ik wil liever een heel veld waar ik gewoon die bal naartoe kan gooien. Ja. Dat was eigenlijk een beetje de reden. Wat is nou je doel voor de komende jaren, Audrey? Wat hoop je nou te bereiken in het komend jaar of misschien de komende paar jaar? Komend jaar wil ik graag het EK-limiet voor de Europese kampioenschappen onder 18 werpen. En ik wil ook graag het Nederlands record onder 18 verbreken. Kijk, mooie ambities toch? Dames en heren, Audrey Jacobs, dankjewel. Dankjewel. Ja, de Limburgse vlam. Je zag hem al even. Audrey bracht hem mee naar binnen toe. De vlam die symbool staat voor de passie en het wijgevoel dat we in de atletieksport heel erg hebben. Hè? Want ik sprak de afgelopen tijd veel mensen. En atletiek heeft natuurlijk aan de ene kant een beetje het imago heel erg individualistisch te zijn. Hè? Want je moet zelf een bepaalde prestatie leveren in veel gevallen. Maar toch hoorde ik iedereen zeggen, ja, dat wijgevoel is eigenlijk heel belangrijk. Want we juichen ook met elkaar mee. Als een ander een hele mooie prestatie heeft geleverd, dan juichen we allemaal. Dus daar komen we zo nog even op terug. Maar vanavond zijn we hier om een hele mooie mijlpaal met jullie te vieren. We zijn vandaag in een klein gezelschap qua fysieke aanwezigheid. Maar gelukkig zijn ook de mensen thuis. Vandaar dat er ook video-opnames worden gemaakt. De mensen thuis ook van harte welkom. Want er zijn natuurlijk veel meer mensen nog die mee willen genieten van dit mooie moment. En benieuwd zijn naar wat we vandaag te vertellen hebben.
Er staat namelijk op het programma om een heel mooi nieuw plan te gaan presenteren. En bij een nieuw plan, een nieuwe fase, zo vond het bestuur, daar hoort ook een nieuw merk bij. Nu vragen jullie natuurlijk allemaal af, wat is dat nieuwe merk dan? Komt daar vanzelf aan bod. Maar allereerst Arno Dekkers, de voorzitter. Dankjewel, Meike. Dames en heren, welkom namens het bestuur van nu. Nog eventjes de Stichting Atletiek en Running Limburg. Dank voor jullie komst om dit bijzondere moment met ons samen te vieren. Natuurlijk ook welkom aan de mensen thuis. Het liefst hadden we natuurlijk alle vertegenwoordigers van de atletiekverenigingen willen uitnodigen, maar door de coronaregelgeving kunnen we dat jammer genoeg niet doen. Kunnen we daar geen gevolg aan geven. Helaas hebben we ook vandaag een paar afmeldingen en we zullen het dus vandaag met deze groep moeten doen. De lancering. Sinds enkele jaren, officieel vanaf eind december 2017, zijn we actief met het sporttakplatform Atletiek en Running Limburg. De atletieksport werd toen door onze provincie benoemd tot kernsport. En mochten wij naast onze collega's van handbal, wielrennen, paardensport en triathlon kleur geven aan de moeder der sporten. Ik mag u vertellen, de eerste 2 jaren waren zeer onwennig. Niet alleen voor de vele atletiekverenigingen en stichtingen die gelinkt waren aan deze sport, maar ook voor het bestuur van het platform. Hoe gaan we dat vormgeven, dat platform? Is de atletiekwereld bereid om mee te gaan? Kunnen we onze idealen verwezenlijken? Kunnen we samen door een deur? Etcetera, etcetera. En ik mag u zeggen dat vanuit de atletiekwereld vaak met argusogen gekeken werd naar onze handelwijze. Het was niet altijd roze geur en maneschijn. Het bestuur heeft in ieder geval wel veel geleerd van de jaren 2018 en 2019. Begin 2020 hebben we dan gewoon ook de koe bij de horens gevat en zijn we gaan nadenken, hoe nu verder? En wat kan vanaf nu gewoon beter? Omdat we graag de visie, samen met alle betrokkenen, in en rondom de atletieksport in Limburg wilden delen, hebben we de eerste helft van 2020 benut om in een gezamenlijk proces tot een nieuw strategisch plan te komen. Bij een nieuw strategisch plan hoort natuurlijk ook een nieuw merk en een nieuwe, frisse uitdaging. Het hunkeren naar een nieuw en modern model werd in de door ons gehouden gesprekken en interviews massaal aangegeven. We komen daar later op de avond op terug. Ik ben in ieder geval blij met jullie komst in deze onwennige situatie. Ik ben ook blij dat vanavond een mooie, diverse groep betrokkenen aanwezig is om samen met ons de lancering cachet te geven. En dan heb ik het over vertegenwoordigers van de besturen van de kernsporten, vertegenwoordigers van het bedrijfsleven, van overheden, gemeente en provincie, Team Limburg Sport, het Huis van de Sport, of moet ik misschien al zeggen, het Huis van de Sport Next. En natuurlijk een tweetal topatleten. Ik wil graag een speciaal woord van welkom richten aan onze gedeputeerde Joost van de Akker van de provincie Limburg. Die we vanavond natuurlijk ook even aan de tand gaan voelen hoe sportief hij zelf is. Dames en heren, met deze fase, met deze avond gaan we een nieuwe fase in. We kijken met trots terug naar de stappen die we in de afgelopen tijd samen met Mikke van Outwards gemaakt hebben. Dank ook aan iedereen die medewerking verleend heeft aan het vormgeven van het nieuwe strategisch plan. Met vertrouwen kijkt in ieder geval dit bestuur uit naar de mooie stappen die we gaan maken in de komende jaren 2021-2025. Samen voor Limburg, maar zeker ook voor de atletieksport. Ten slotte wil ik hier graag een welgemeend dankjewel uitspreken
aan mijn medebestuursleden Anne, Josette, Pierre en Joop en de technisch coördinator Michel. Zonder hun steun en toeverlaat hadden we hier niet gestaan. We hebben samen veel stappen gemaakt. En we hopen dat we met de lancering van dit nieuwe plan een unieke start gaan maken. En ik mag chauvinistisch zijn. Een start met de mooiste sporttak die er bestaat. Dank u wel. Ja, en niet zomaar een sporttak, want het is ook nog eens de moeder der sporten. Hè? Mag ik Anne vragen om jullie te gaan verlichten met het nieuwe merk? Want zoals Arno dat al aankondigde, kunnen we maar beter dat nieuws als eerste gaan delen. Hè? Dat is waar. Ik deel ook meteen het nieuws dat ik vandaag niet het toonbeeld van een atleet ben. Ik strompel een beetje, maar dat houdt de lancering uiteraard niet tegen. Dankjewel Mikke. Bedankt dat u er allemaal bent. Ook de mensen thuis. Heel fijn dat u op ons heeft geklikt, zoals dat dan hip heet. U heeft al een aantal keren de naam Stichting Atletiek en Running gehoord vanavond. En u merkt ook dat ik daar iets langer zomaar voor moet spreken dan dat ik dat normaal doe. En dat betekent eigenlijk al dat het niet zo heel erg lekker bekt. En dat hebben we wel vaker teruggekregen, ook in de afgelopen maanden weer. En we vonden, Mikke gaf dat al terecht aan, maar ook zeker onze ook steun en toeverlaat voorzitter Arno Dekkers. We vonden dat daar toch wel een frisse nieuwe look, een frisse nieuwe naam en een modern logo bij hoorde. Dit is wat het was en van daaruit ga je verder denken. En hoe ga je dan verder denken? En in de eerste plaats hebben we gekeken naar onze identiteit. En de identiteit zit in dit geval in alle atletiekdisciplines die er zijn. Want we hebben werpen, we hebben springen, we hebben kogelstoten en werpen en slingeren. We hebben hoogspringen en verspringen en wat al niet meer. En dat maakt dat er een hele grote diversiteit is aan disciplines, maar ook aan mensen die in verenigingsverband sporten of juist helemaal ongebonden zijn. En die vinden we allemaal fantastisch en die vinden we allemaal leuk, want we weten dat de atletiek de moeder der sporten is en namelijk de basis is voor heel veel andere sporten. Denk maar aan voetbal, denk maar aan hockey, denk ook aan tennis, maar ook, noem eens wat, handbal, korfbal heb ik het gehoord. Korfbal is ook een loopsport, dus daar heb je ook techniek voor nodig. En dus ook de atletiek. Die moeder der sporten, dat is iets wat verbindt. En dat is iets waar je een eenheid voelt. En de relatie of de term wijgevoel hebben we daar al in gehoord. En dat is iets wat we als stichting heel erg willen uitdragen. Dat komt ook terug in die Limburgse vlam. We hebben hem hier al heel mooi gezien. Die is prachtig naar binnen gedragen op Lenny Kravitz. Nou ja, ik denk, woe, rock on! En die vlam die straalt de passie uit die wij als stichting voor de atletieke sport hebben. Maar die straalt ook dat wijgevoel uit. Dat je samenkomt bij het vuur en de gezelligheid. En dat je daar als één kunt juichen voor alle prestaties die worden verricht. En dat is ook een symbool een symboliek voor het sociale aspect van de atletiek. Je bent samen, je gaat er samen voor, je traint er samen voor. En dat dan die ene op het podium staat, dat maakt niet uit. Je bent toch een team samen. En dat samen, dat heb ik nu al een paar keer gezegd. Hè. U snapt, ik begin te ratelen dan op een gegeven moment. En dat samen, dat willen wij ook laten terugkomen in een plus, in een toegevoegde waarde voor de Limburgse atletiek. En die plus, die komt ook terug in ons logo. En dat is het bruggetje dat ik nodig had om het nieuwe logo te onthullen. Het nieuwe merk is Limburg Athletics Plus. Kijk, aanschouwt u het maar met de Limburgse vlam. Mooi dat u ook zo enthousiast bent. Het bestuur was daar ook al hotel de botel over. Dus het is mooi dat wij dan niet de enige zijn. Dat u dat ook zo mooi ontvangt. En ik hoop ook dat de mensen thuis net zo enthousiast zijn als wij. U wilt natuurlijk meteen vanaf nu alles over deze stichting, over de nieuwe naam en weet ik wat allemaal meer weten. Nou, dat kan op onze nieuwe website www.limburgathleticsplus.com. Let op, kom. Maar u kunt ook onze social media kanalen raadplegen, want we zijn natuurlijk hip en happening. En Instagram hebben we, Facebook en LinkedIn en YouTube staat er niet eens bij. Daar kan straks ook het filmpje, de lancering kan daarop worden teruggekeken. Dus u kunt daar alles op volgen. Doe dat ook. Volg ons ook. Like ons ook. Want dan wordt de stichting zichtbaar. Wordt het bereik groter. En hebben we nog een groter platform voor de Limburgse atletiek. En dat is waar we het volgens mij allemaal hier voor doen.
Ik dank u. Dankjewel, Anne. Nou, het hoge woord is eruit van het merk. En jullie vragen natuurlijk allemaal af, wat zijn de plannen? Velen van jullie die hier zitten hebben daar ook een mooie bijdrage aan geleverd. Maar toch gaan jullie even in de video alvast een tipje van de sluier oplichten wat de hoofdlijnen van het plan zijn. Daarna zullen we ook uiteraard wat dieper erop ingaan. Maar deze video geeft jullie alvast een eerste impressie. Ik begrijp zojuist dat onze Instagram, Facebook en LinkedIn pagina eruit ligt, omdat er helemaal een overload van bezoekers plaatsvindt. Dus even rustig aan, straks is die gewoon weer bereikbaar. Hopelijk geeft jullie dat alvast een eerste indruk. Maar we gaan natuurlijk ook de eerste editie, voordat jullie allemaal gaan bladeren straks, de eerste editie ook even officieel overhandigen. En daarvoor wil ik eigenlijk Arno naar voren roepen, samen natuurlijk met de eerste editie van het boekje. Arno, want er zit heel wat bloed, zweet en tranen in het boekje, of niet? Ja, dat denk ik. Ja, toch? Natuurlijk, dames en heren, hebben we een prima band. En dat moet ik echt onderstrepen. Een prima band met onze ambtenaren van de provincie. En ik wil ze even noemen en ik wil daarbij ook niemand anders tekort doen. Dankjewel, Sascha, Paul en Karianne. Echter, er kan natuurlijk maar één iemand het eerste exemplaar in ontvangst nemen. Het nieuwe strategisch plan van 2020-2025. Namelijk diegene die het mede mogelijk maakt dat voor Limburg zo belangrijke sporten ook de steun krijgen van de provincie Limburg, namelijk gedeputeerde Joost van der Acht. Ik wil u graag eerst even klaar overhandigen. Goed. Applaus. Hier is hij dan. Mag hier even bij de microfoon komen staan, want we gaan natuurlijk wel een paar vragen daarover stellen. Limburg presteert en beleeft, meneer Van der Akker. Ik heb het overigens altijd bijzonder gevonden dat er dan officieel altijd gedeputeerde van Den Akker staat. Terwijl iedereen hier eigenlijk gewoon deputé zegt. Je eigenlijk gewoon net zo goed deputé op de website zetten, toch? Ja, dat heeft met spelling te maken. Oké. Nou, dan komen we een andere ik dacht voordat mensen gewoon Joost te zeggen, dat vind ik meer in de sport. Is dat toch ook gewoon elkaar ontmoeten. En zoals jij elkaar ook tegenkomt, en zo ken ik ook collega bij u, het bestuurslid, onze ambtelijke collega Pierre. Sporten verbindt. En was ik net met de camera, met het filmpje. Ik keek u aan voor de verbinding, maar het leek alsof ik beeld uitkeek. Maar van harte proficiat met dit mooie plan. En ik denk dat de naam Limburg Athletics Plus ook mooi in de traditie staat van de andere platforms die we hebben. En dat hier ook vertegenwoordigers van de andere platforms bij aanwezig zijn. Want ja, zo verbindt ook de sport naar de andere sport. En kun je ook als platforms van elkaar leren. En dat is wel een unieke structuur die we hier in Limburg, ook als provincie in Nederland hebben. Ja, want u zegt het inderdaad al. Er zijn meerdere sporttakplatforms, waarvan de meeste hier ook aanwezig. Waarom vindt u atletiek en waarom is dat een kernsport voor de provincie Limburg? Natuurlijk omdat hij al voor een stuk in ons DNA zit, zowel in de mensen die hem beoefenen, maar ook door ons landschap. En dat werd al in het filmpje een beetje duidelijk en ook natuurlijk de toelichting werd gegeven bij de trailruns of het hardlopen in Midden-Limburg, zoals Giel Polman dat verwoordde. Ons landschap nodigt uit om je met atletiek bezig te houden en we hebben natuurlijk de faciliteiten. Nog belangrijker vind ik dat het een heel uitnodigende sport is, omdat hij zo laagdrempelig is. We maken er allemaal kennis mee, al vanaf de basisschool. De sportdagen, in ieder geval wat mezelf dan. Die paar keer dat ik op de atletiekbaan heb gestaan, was het beginsel met sportdagen. Daar bleek dat ik wel redelijk kon lopen. Verspringen, kogelstoten, dus ook verder niet meer aan hoog springen, maar niet meer aan gewaagd. Maar dat lopen is er wel ingebleven. En ja, des te meer ook, ook zeker met de buitensportevenementen, voor zover ze dit jaar wel kunnen plaatsvinden. Die ook aansporen om voor anderen om ook mee te gaan doen. En dat vind ik ook de link bijvoorbeeld van atletiek richting triathlon, wielrennen. Het prikkelt ook om de nieuwe sport te ontdekken. Ja, ja. En lukt dat bij u zelf ook? Want u heeft vast en zeker een heel druk bestaan als deputé. En hoe lukt dat dan ook naast dat drukke programma toch nog tijd voor sport te maken? Ook? Nou, als ik het niet doe, dan zou ik mijn werk nooit volhouden. Oké. En zo'n dag als vandaag, die begint dan om 7:30 in de roeiboot als het net licht is. Dan roei ik naar IJsden van Maastricht en terug. En dan haast ik me naar huis om snel te douchen. Want ja, de kantine en alles is allemaal dicht, dus je moet snel naar huis douchen.
En dan om 9:30 hebben we de eerste vergadering en dan gaat het door tot ongeveer hier om 6:00. En dan heb je constant praat afspraken. En dat is ons vermoeiend als je niet eerst je hoofd hebt kunnen leegmaken en goed hebt kunnen slapen. En juist omdat je sport weer goed slaapt enzovoort. En ook zeker als je dat samen doet, in teamverband, thuis ook. Ja, het ontspant en daardoor ben je fris voor de nieuwe uitdaging. Ja. Dus ja, lopen, roeien, fietsen. Fietsen ben ik gaan doen dit jaar, omdat een tijdje roeien niet mocht. Ja. En zo ontdek je Limburg ook op een nieuwe manier. U heeft het plan al stiekem in mogen zien vooraf. Hè? Natuurlijk omdat we u ook graag de vraag willen stellen van wat is uw verwachting van het plan? Was u er enthousiast over en wat hoopt u dat het voor verschil gaat maken de komende tijd? Het belangrijkste is dat het een meerjarenplan is. En dat is ook tegelijkertijd de aanmoediging ook naar de andere platforms om voor de komende 5 jaar je ambities op een rij te zetten en ook daar voor jezelf doelen te stellen. Want uiteindelijk hebben we als Limburg en de atletieksport kan daar een hele brede bijdrage aan leveren, een grote uitdaging te slechten. En dat is die van de gezondheid van onze samenleving. Vorige week kwam de sportatlas voor gemeenten uit. Daar bungelde een aantal Limburgse steden niet fraai onderaan. En dan is juist de atletieksport, en ik zeg dat het lopen is voor iedereen, of zelfs ook voor lopen is natuurlijk met een beperking, zoals ook hier in de zaal aanwezig, is dan toegankelijk. En moedig ook echt aan, samen met de gemeente en de verenigingen en de platforms, om die uitdaging aan te gaan. Ja, want een van die gemeenten was ook de gemeente Venlo, als ik het goed gezien heb. Hè? Maar daar zijn ze gelukkig hele goede stappen aan het maken, want daar horen we straks nog iets meer over. Hoe is die schade gaan inhalen? Kijk, steden, het heeft ook natuurlijk met je sociale structuren te maken. Er wonen meer mensen en als je dan per saldo gemiddeld ongezonder bent, als Limburg wonen dan in de steden per saldo relatief wat meer ongezondere mensen. Maar ja, tegelijkertijd, we hebben wel een van de groenste regio's, dus het nodigt ook misschien veel meer uit dan in de Randstad om erop uit te gaan trekken. Dus dat is ook mijn aanmoediging. Geniet van de omgeving en maak gebruik van de sport. En de combinatie tussen evenementen, het landschap, de kansen voor talent, moeten we daarmee bieden. Ja, kijk, dat is een optimistische Dus benadering, daar houden we van. Aan de doorzettingsvermogen van het bestuur de afgelopen jaren om er wat van te maken. Want als kern, je begint normaal als kantsport, jullie zijn meteen begonnen nu als kernsport. Er is enorm veel potentie. Omdat zoveel ook deze sport kunnen gaan beoefenen, relatief goedkoop. Ook als je kijkt naar de trainingsinstrumenten die je erbij nodig hebt. En ja, je kunt het in ieder geval het lopen kun je doen op elk moment van de week. Ja. Nou, dat zijn bemoedigende woorden om een nieuw jaar mee van start te kunnen gaan binnenkort. Ten slotte nog de vraag, als we nou over 5 jaar terugkijken, hè, dan hebben we het boekje eigenlijk... Dan is het boekje op het einde van zijn stip op de horizon gekomen. Waar hoopt u dan vooral op terug te kunnen kijken? Wat zou nou mooi zijn als we dat in de komende 5 jaar met z'n allen voor elkaar zouden kunnen krijgen? Nou, ik hoop dan, als we dan weer hier staan, dan is die sportatlas van de Limburgse gemeente. Dan staan daar gewoon een paar Limburgse gemeenten in de top. En dan hebben we ook de eerste Olympische ervaringen van de sporter gehad. Die zeiden, ja, het is nu nog een droom, maar misschien was die in 2024 wel heel dicht bij Parijs. Kijk. Nou, is meneer Joost van der Akker, dankjewel. En u mag het exemplaar meenemen natuurlijk, ja. De eerste editie is overhandigd. U ziet daar al een prachtige kerstboom staan. En kerst valt vroeg dit jaar, zoals jullie wellicht wel weten. Hè. Iedereen is opgeroepen om kerst zoveel mogelijk te spreiden in het kader van corona natuurlijk. Dat betekent dat u vandaag al een cadeautje mee naar huis krijgt. Namelijk het plan waar u in grote getal ook aan bijgedragen heeft, maar wat we vooral samen als leidraad gaan gebruiken voor de komende jaren. Vergeet die niet op het einde van de avond dus even mee naar huis te nemen en lekker door te gaan bladeren. We zouden, nadat we de overhandiging hebben gedaan, gaan we u ook graag toelichten wat de verdere inhoud van het plan is. En daarvoor wil ik graag naar voren roepen opnieuw de voorzitter Arno, die even een toelichting zal geven op het proces dat daarvoor doorloopt is. Dames en heren, achter mij wordt geprojecteerd het aantal bestuursleden van Limburg Athletics Plus, als het goed is. Ik begin met mijn secondanten, Anne, daarnaast Pierre, dan Joop en Josette. Vanaf begin 2020 hebben we toegewerkt naar een duidelijke ambitie en een goed plan met als motto Limburg presteert en beleeft. Er is bewust naar gezocht en dat hebben we ook bewust gevonden. In 4 stappen hebben we het proces doorlopen. We hebben input opgehaald.
een concept uitgewerkt. Iedereen laten reflecteren op dat concept. En vervolgens, en daar zijn we nu, de lancering van het plan. Een mooie diversiteit aan deelnemers. En ook daar ziet u een klein stukje van de mensen die meegedacht, meegewerkt hebben aan dit plan. Mag je zeggen dat dat heel veel energie heeft opgeleverd. En dat staat lijnrecht tegenover de energie die we niet hebben gekregen in 2018 en 2019. Maar 2020 is een heel belangrijk jaar geweest. Laten we die energie samen blijven benutten. Na alle input geanalyseerd te hebben, kwamen we tot 5 programmalijnen, die we nu aan jullie in het kort gaan toelichten. Pierre en Jo. We beginnen met programmalijn 1. Limburg beweegt goed en gezond. We willen de atletiek in de brede zin van het woord benutten voor goed en regelmatig bewegen. En dat goed en regelmatig bewegen, ja, je heeft de woorden uit mijn mond gehaald, is de fysieke gesteldheid, maar ook de mentale gezondheid. Als je beweegt, doet dat ook wat met je brein. We hebben 4 sublijnen onder deze programmalijn. Let's keep moving. En dit gaat dan over het beleven en bewegen voor alle leeftijden. Een verbinding met het vitaliteitsprogramma Gezonder Leven Limburg. En hierbij worden de expertise en de initiatieven uit de provincie met elkaar verbonden. Een leven lang bewegen voor alle doelgroepen. De samenwerking, dat is de 3e sublijn. Aanbod en kennis delen is de basis van samenwerking. En die samenwerking, dat is op provinciaal gebied, tussen de gemeentes, bedrijven, denk aan de zorgverzekeraars, de bonden, de atletiekbond in ons geval, alle verenigingen en andere instanties. En daarmee willen we de kwaliteit en de kwantiteit verbeteren. En tot slot de 4e, de innovatie. De innovatie voor toekomstbestendige verenigingen. Voor verenigingen is het kader de basis. En het kader zijn de trainers, maar ook de jury. En daar ligt zeker een uitdaging in Limburg. Het kader moeten we echt breder maken. En we moeten mensen gaan opleiden. Dus de scholing en ook de bijscholing is van belang. En op dit moment is het zo dat we steeds meer een vraaggericht sportaanbod en flexibel sportaanbod moeten gaan geven, want niet iedereen wil meer het oude atletiek. Ja, en er zijn al ook door de bond heel wat stappen gemaakt met bijvoorbeeld Athletic Champs bij de pupillen, waar de oude garde, ik ook, eerst heel sceptisch tegen was. En we zien de kinderen echt op een hele leuke, sportieve manier met elkaar sporten. Wilt u nu meer weten over de programmalijn, dan verwijs ik naar het programmaboekje onder de kerstboom. Dankjewel Joop. De 2e programmalijn. Ja, dames en heren, daar ben ik een beetje verantwoordelijk voor. En die programmalijn heet Tussen Club en Papendal. Een heel ander invalshoek. Dat is het gat dat we willen invullen om talentvolle atleten de kans te bieden het beste uit zichzelf te halen.
en mee te draaien dan ook in de top. Daarvoor willen we Limburgs talent goed herkennen, dan gaan faciliteren en vervolgens gaan begeleiden. We hebben 4 sublijnen onder deze programmalijn. De eerste plaats, we noemen het geen RTC meer. We zeggen een verbreding van OCTA. En OCTA staat voor Opleidingscentrum Topatletiek. Bewust gekozen. De tweede sublijn, we gaan zorgen voor een spreiding van locaties. En daardoor ook de ecosystemen versterken. We moeten de provincie in. Heel belangrijk om contact te houden met de basis. En de basis, dat zijn de verenigingen, de clubtrainers, de scouts van de clubs en de clubbesturen. De derde sublijn is een sterke coalitie maken voor talent en topsport. Dat is een wezenlijk verschil. Als je iets wilt bereiken als talent, dan zul je een hele hoop dingen aan de kant moeten schuiven. En daar moeten we voor zorgen dat wij daar de faciliteiten voor bieden. En wat daarbij uiteraard heel hard nodig is de vierde sublijn, gekwalificeerde trainers. We moeten op zoek gaan, en goddank is ons dit jaar dit gelukt. Volgend jaar hebben we 3 nieuwe, volgens de bond op het hoogste niveau opgeleide trainers gevonden, die zorgen dat de talenten ook op een fatsoenlijke manier naar die top, naar de bond, naar het niveau 5 gebracht worden. En tenslotte, mocht u meer willen weten, het boekje geeft meer uitleg. Ja, evenementen. Effectieve evenementen. Limburg kent al heel veel evenementen, dus we hoefden niet zozeer ons best te doen, of we hoeven in 2021 tot en met 2025 niet zozeer ons best te doen dat er nog meer evenementen komen. Vinden we super tof, maar dat is niet zozeer waar wij ons op richten. Het gaat er met name om dat we meer samenhang gaan creëren. Er zijn heel veel evenementen. Roermond, weet ik toevallig, kent 200 evenementen. Het zijn niet allemaal hardloop-evenementen. Maar Limburg doet heel veel. Hè. Zuid-Limburg staat natuurlijk ook bekend om de wielrensport, maar daar wordt ook heel veel hard gelopen. En wat de stichting gaat doen, en al is aan het doen, is meer de samenhang opzoeken en de kruisbestuiving zoeken tussen die evenementen. Om te kijken, kun je misschien mensen, materiaal of ideeën uitwisselen. Ervaringen. Zeker nu in coronatijd is het denk ik heel belangrijk dat je af en toe met elkaar spart en gewoon eens gaat kijken van, hey, wij lopen tegen dezelfde dingen aan. En nou ja, mijn collega's hebben ook allemaal van die mooie sublijnen, dus ik heb met mijn stukje ook, een programmalijn, ook mooie subdingetjes gekregen. Subjes. En dat zijn er 3. En dat volgt eigenlijk allemaal uit wat ik zojuist al zei. We willen als stichting dienen als coördinatiepunt voor evenementen. Heb je vragen over evenementen, ook bijvoorbeeld over de kalender, maar ook over een bijdrage. We steunen evenementen ook, we faciliteren ze ook. Nou, daarvoor zijn we als coördinatiepunt in principe aan zet. In de tweede plaats vinden we dat er duurzame kruisbestuiving moet plaatsvinden. Wij zijn dan de hub, zoals het dan hip heet. Hub. Voor evenementen die bij ons aankloppen en waar wij ook kunnen zeggen, nou weet je, dat ene evenement daar in Venray, dat kan ook nog wel eens met dat evenement in Maastricht even in overleg gaan. Dat is wat we eigenlijk met duurzame kruisbestuiving ook bedoelen. En het laatste stukje heeft ook te maken met de verbinding met de andere programmalijnen, met brede sport, met talent en topsport. Evenementen zijn dat platform waar je je talent of ook gewoon je amateurkwaliteiten kunt etaleren. En dat is wat we met die programmalijn willen beogen, of wat we beogen en wat we willen realiseren. Ik hoor iets van een boekje onder een boom en u krijgt dat straks mee. Dankjewel.
Ja, dankjewel Anne. En dat boek Onder de Boom geldt ook voor mij, waar ik nu naar verwijs. En toeval of niet, ik had verleden week een webinar van de Universiteit in Leuven. En die kwamen tot een aha-erlevenis bij mij van ja, zover zitten we toch niet. En dat ging erover dat er naast de corona, want dat was een beetje de insteek, die heeft 2 golven. Universiteit Leuven heeft voor loopsport 3 golven geïdentificeerd. En dat is de eerste golf waarin joggers de straat op gingen in kleine groepjes langs de straat met mensen en dat werd steeds groter. En vervolgens kwam er een tweede golf en die golf was dat joggers werden runners. En die runners die verzamelden zich met name de korte afstanden en het was gezellig in die groepen. En de derde golf is dat ze zeggen dat door corona met name er een situatie is ontstaan waarin mensen nog meer de straat op zijn gegaan en meer sensatie en meer plezier willen beleven. En dan zitten we toch al meer in de lijn zoals wij dat in ons boekje hebben beschreven. En ik denk dat wij nog een plus daarbovenop doen. In ons boekje gaan we uit van beleven van hardlopen in het Limburgs landschap. En dat betekent in feite dat we uitgaan van 3 subprogramma's. En dat is dat je de ruimte gaat gebruiken en daarvan gaat genieten. Dus we gaan meer naar beweegvriendelijke openbare ruimte. Meer naar een soort placemaking, zoals dat pas is genoemd door mevrouw Letchert van de universiteit, die placemaking heel erg belangrijk vindt. En hoe maak je gebruik van die openbare ruimte? En hoe ga je dan die beweegvriendelijke mensen in actie brengen? Een ander punt is dat we ook de beleveren provincie ervan willen maken. Er valt heel veel te beleven. Als we mensen hier naar Limburg zien komen, komen die mensen om het landschap te genieten van datgene wat ze zien en waar ze veel plezier aan beleven. Niet alleen als ze hardlopen, maar ook als ze gaan wandelen. En om dat te kunnen doen, moeten we ervoor zorgen dat er een goede infrastructuur is. En die infrastructuur die staat daar helemaal bovenaan. Dat we in het buitengebied, wat ons zo rijk is, van Noord naar Zuid-Limburg, en alles wat er tussenin zit, dat we die beter zouden moeten kunnen ontsluiten. En dat is de inzet voor programmalijn 4. Dank u. Dankjewel, Pierre. Ja, ik besef nu het zo zegt, klinkt hartstikke logisch, wat is eigenlijk om moeten draaien, de volgorde van de lijnen, toch? Dan komt er gesmeerd uit. De laatste programmalijn, nummer 5. Goedenavond. Ik vertel u graag wat over programmalijn 5. Programmalijn 5 richt zich op de maatschappelijke marketing. En dat is heel belangrijk, want je wilt als platform zichtbaar worden. En je wil ook dat je ambities en je successen zichtbaar worden. Sorry, je mag iets dichter bij de microfoon gaan staan. Nog iets dichter. Ja, top. En, maar niet alleen, dat is niet alleen belangrijk voor ons, maar ook voor onze partners. Dat zij zichtbaar worden en dat ze hun ambities en successen ook zichtbaar kunnen maken. Wij hebben 3 sublijnen daarin. Dat is doelgroepsegmentatie. Dus dat wil zeggen dat het belangrijk is dat je weet via welke kanalen je doelgroepen bereikt. En sublijn 2, dat is merknaam, merkstrategie en marketing. We vonden het heel belangrijk om met een nieuwe, frisse naam te beginnen. En zo onszelf via een nieuwe merkstrategie zichtbaar te maken. De derde sublijn is community building. En dat is dat er op dit moment ontzettend veel ontwikkelingen zijn op het gebied van innovatieve communities, fysiek en online. Ja, dankjewel Josette. Ja, u ziet ook hier weer aan dat we de afgelopen maanden niet stil hebben gezeten. Hè? Er gebeurt van alles.
En een van de dingen die gebeurd zijn, is die doelgroepsegmentatie. Is dat eerste, we hebben helder gekregen en scherp gekregen welke doelgroepen we eigenlijk hebben. En die hebben wij vervat in 3 sublijnen, in ervaringen, waar dan ook submerken aan gekoppeld zijn. Dus die gaat u terugzien op onze social media en op de website en dat soort zaken. Dus als u zich ergens toe aangetrokken voelt, dan kunt u nu alvast een hokje kiezen. Nou, Limburg Athletics Plus Fit gaat over fitheid natuurlijk, gaat over iets wat ons allemaal aangaat, gaat dus over breedte sport, gaat erover dat we zoveel mogelijk mensen aan het bewegen krijgen. Nou, dan hopen wij natuurlijk dat dat bewegen dan atletiek is, in welke discipline dan ook, maar fitheid is het belangrijkste. De tweede lijn heet op dit moment Limburg Athletics Plus Performance. Daar hebben we vandaag ook 2 hele mooie talenten voor hier in de zaal zitten. Dat zijn de talenten die we willen klaarstomen voor Papendal en de Olympische Spelen en god weet wat niet allemaal meer. Dat is dus de lijn waar we op de ervaring ten aanzien van prestaties ingaan. En de laatste lijn heet Limburg Athletics Plus Experience. Ja, toch een hele mond vol. En dat is, experience is natuurlijk ervaring. En dat zijn de bijzondere ervaringen die u krijgt, die iedereen krijgt bij events. En ook op hardlooproutes die mooi bewegwijzerd zijn, die misschien wel mooi verlicht zijn. En die door ons mooie Limburgs landschap gaan. En dat is wat we bedacht hebben de afgelopen maanden. En dat kunt u natuurlijk ook teruglezen in het boekje dat u zo meteen krijgt. Kijk, alsof het ingestudeerd is, hè? Dank jullie wel. Dank voor deze toelichting. En uiteraard is er ook volop gelegenheid om daar nog vragen over te stellen achteraf. Maar voordat we zover zijn, is het ook wel leuk om even in te zoomen op hoe gaat dat nou eraan toe in de praktijk. Je hebt nu heel veel theorie gehoord, heel veel verhalen. Maar er zijn ook een hoop talenten van de Octa-groep, u hoort het al. Opleidingscentrum Top Atletiek. Die zijn dag in dag uit bezig met hun carrière op sportvlak. Vaak ook nog naast hun carrière op maatschappelijk vlak, wat daar nog naast loopt. We gaan even kijken, we gingen op bezoek bij de Octa. Ja, en om dat te bereiken heb je een heel ecosysteem nodig van partners, zoals dat al meermaals genoemd werd. En we hebben een aantal van die partners, die in de atletieksport betrokken zijn, gevraagd om vandaag deel te nemen aan een panelgesprek, omdat we graag eens even willen horen van de mensen uit het veld. Hoe kijken jullie naar het plan? Hoe zijn jullie in de dagelijkse praktijk met de atletieksport bezig? En de eerste daarvan, die was enkele jaren terug succesvol keeper bij FC Eindhoven. Misschien wel een van de beste keepers die FC Eindhoven ooit gehad heeft, hoorde ik van hem zelf. En naast voetbal heeft hij op zijn Twitter-account staan dat hij ook wielrennen leuk vindt, tennis, fitness, golf en zwemmen. Ja, en omdat er al zoveel stond, was hij vergeten om daar ook even atletiek bij te zetten. Maar dat zal na vanavond waarschijnlijk wel gecorrigeerd worden. Hij was onlangs ook nog presentator van de kick-off van Iedereen kan sporten Limburg. En daarom is hij natuurlijk ook de ideale manager voor het team sportontwikkeling van de gemeente Venlo. Jaap Litjes. En de volgende is een geboren Zuid-Afrikaanse. Maar tegenwoordig woont ze in Geleen. Ze is hardlooptrainster op niveau 3. Sinds 1992 heeft ze in eigen woorden aan oneindig veel hardloopwedstrijden meegedaan. Van de baan tot op de weg, in de modder en zelfs in de bergen. Ze is ook trainster voor het Brightlands Vitality Program, waar we dadelijk ongetwijfeld wat meer over zullen gaan horen. Dus zij weet wat atletiek voor mensen kan betekenen. Dames en heren, Venetia Berg. En de derde is manager regio-regie. Wat dat inhoudt, dat horen we ongetwijfeld zo direct van hem. Hij gelooft in positieve gezondheid en in preventie. Zijn organisatie CZ is onder andere actief in de westelijke mijnstreek en daar voelt maar liefst 60% van de mensen zich ongezond. Maar daar wil hij wat aan veranderen. Samenwerken is ook wel zijn middelneem. Wiro Kruijsen, dames en heren. Prachtig trio hier, dank jullie wel voor jullie komst en ook voor jullie van harte welkom. Om te beginnen even, ladies first zeggen ze dan, hè, Venetia. Jarenlang al actief in de atletiekwereld. Hoe is dat ooit zo gekomen? Hoe ben je in de atletiekwereld of in het hardlopen terechtgekomen? Ja, als 9-jarige ben ik voor het eerste keer dacht ik, oh, het lijkt me leuk om met mijn vriendinnetjes mee te gaan.
En wij waren gewoon gedropt bij een meer. En het rondje was 4 kilometer en dat mocht ik lopen. Ik kwam als allerlaatste bij de finish aan, maar dat vond ik helemaal niet erg, want ik werd meteen verliefd op hardlopen. Oké. Ja. Kijk. En je bent nu ook al enige tijd begeleidster van de loopgroepen voor Brightlands, hè? Hoe is dat zo gekomen? Waarom is Brightlands met loopgroepen aan de gang gegaan? Ja, enkele jaren geleden zijn er een aantal bedrijven op de Brightlands Gemmelot Campus bij elkaar komen zitten. En zij vroeg zich af wat kunnen zij brengen, zodat mensen en bedrijven en ook verschillende campussen met elkaar in verbinding kunnen komen. En het voor het hand liggend idee was hardlopen. En zo is het Brightlands Vitality programma ontstond. Als beginnend ZZP'er ben ik dus gevraagd om een groep fanatieke hardlopers te gaan begeleiden. En dat is ondertussen al 5 jaar geleden dat ik ben begonnen. Ja. En wat zijn de ervaringen tot nu toe? Vinden ze het leuk of vinden ze het toch iedere keer weer even moeilijk om over dat punt heen te komen om te gaan bewegen? Hoe ervaren ze het? Ja, wisselend is dat. Je hebt eigenlijk hele fanatieke lopers. Mensen die eigenlijk bij mij zijn begonnen met hardlopen. En ondertussen een aantal van beginnend loper tot een marathon hebben gelopen. Je hebt ook gewoon de gezelligheidslopers. Maar echt moeite om samen in een groep te gaan hardlopen heb ik nooit ervaren, nee. Mensen zijn juist daardoor meer gemotiveerd om samen te lopen. En dat zie je ook binnen het bedrijf, dat het verbindt. Ja, hoe geldt dat voor de ambtenaren van de gemeente Venlo? Want jullie hebben ook geprobeerd om die in beweging te krijgen, toch? Klopt dat? Ja, zeker. Als we richting de buitenwereld roepen dat iedereen moet gaan bewegen, dan moeten we zelf het goede voorbeeld geven. Dus wij hebben ook een vitaliteitsprogramma inderdaad. En daar wordt ook getraind onder andere ter voorbereiding op een Venloop of een Venlo Storm, op evenementen. Maar ook gespind en gezwommen. Dus er is een vitaliteitsprogramma. En wij proberen onze medewerkers ook vitaal te houden. Ja, goed initiatief. En ja, dat past op zich ook wel bij het imago van Venlo als een echte atletiek/loopstad ook, hè? Hoe ervaren jullie het plan? Als je het plan zo hoort, past dat dan ook bij de ambities die jullie als gemeente Venlo hebben? Ja, als ik nu net de 5 programmalijnen zo zie met alle sublijnen, dan zie ik al 100.000 verbindingen die gemaakt kunnen worden. Waar veel goede initiatieven die er ook al zijn, ook lokaal, die heel goed verbonden kunnen worden met het plan. Waar we volgens mij, als je samenwerkt, nog meer van kunt maken. Dus ik word hier wel heel enthousiast van, ja. Kan je eens een voorbeeld noemen van iets wat er voor jou heel erg uitspringt bijvoorbeeld? Nou ja, goed, de openbare ruimte is wel iets waar wij ook bewust mee bezig zijn. Wij gaan op basis van data die wij zien in bepaalde apps, kunnen wij ook zien waar heel veel bewogen wordt in het Venlose. Daar komen we dadelijk volgens mij nog eventjes op terug. Maar daar gaan we wel bewust mee om te kijken van kunnen we dat veilig en op een goede manier faciliteren. Dus dat zijn wel dingen waar we absoluut verbindingen kunnen maken. Ja, dat is mooi. Wiro, ja, ik kondig het al even aan. Manager regio-regie moet ik dan zeggen. Ik struikel er zelf over. Kan je eens uitleggen voor mensen die zich afvragen, wat houdt dat in godsnaam in? Ja, daar is er geen tweede van, denk ik, in Nederland. Het is een zelfbedachte functie. Dat is het beste vaak, toch? Ja, en dat is ook de leukste functie natuurlijk. En het is eigenlijk een soort experiment dat we als CZ uitvoeren. CZ is een landelijke verzekeraar. Maar we hebben vooral ook het oog op een aantal regio's. En vanuit landelijke blik kun je zien waar zijn regio's waar echt nog wel wat te doen is. En Limburg is natuurlijk een hartstikke mooie regio. Ik woon er zelf, dus ik kan over meepraten. Maar er zijn ook serieuze problemen. En daar werd door Joost van Akker straks ook op gewezen. Dus we moeten daar wat. En om dat aan te pakken gaan we het echt over een heel ander boek gooien. En dat gaat veel meer uit van, hoe ben je dan een landelijke verzekeraar? Word maar een stukje kleiner. Ga eigenlijk terug naar je roots. Want we zijn ooit ontstaan uit lokale verenigingen. En ga kijken met de partijen in een regio die eigenlijk dezelfde belangen nastreven. Het vitaliseren van zo'n regio. En probeer dan samen vanuit een gedeeld belang, maar ook vanuit een gedeeld beeld, samen de situatie te verbeteren. En dat is mijn rol, dat heet dan regioregie. Maar dat wil niet zeggen dat je een regisseur bent, maar dat je juist probeert samen met andere partijen die regie te pakken. Zodat je wel dezelfde kant uitgaat. Ja, en welke rol speelt sport daar dan in, of de atletieksport in het bijzonder? Ja, weet je, misschien wat mij zelf aanspreekt, wij doen zelf ook aan sport. Dat zou je misschien niet zeggen als je aan een verzekeraar denkt. Maar wij strijden elk jaar natuurlijk ook, nu as we speak, om de verzekerde. Er is een spelelement in dat systeem ingebracht, waardoor zeg maar, het beste uit je bedrijf wordt gehaald. Want we strijden met
in ieder geval met 3 andere grote verzekeraars, er zijn er wat kleinere. Echt, het gaat om tienduizenden verzekerden per jaar die je kunt winnen of kunt kwijtraken. En dat staat heel wat op het spel. Maar dat spelelement zorgt ervoor dat je echt het beste uit je bedrijf haalt, dat je aan vernieuwing werkt, dat je inderdaad dit soort experimenten gaat doen, omdat je kijkt, dan kan ik daarmee iets slimmers voor elkaar krijgen dan die concurrent. En dat spelelement, ja, dat moet je denk ik ook inbrengen om uiteindelijk hele grote bewegingen tot stand te brengen. En dat is voor mij een van de grote drijfveren. En daar ligt de link met de sport. Ja. Venetia, we zien hier op de achtergrond jou in het weiland staan. Ja. Met de loopgroep, verklaar je nader. Waarom sta je hier midden in het weiland tussen de koeien met jouw groep? Dit is waar zij mogen trainen. In de weiland, ja, om de weiland heen dan. Dus ze hebben, de campus heeft eigenlijk geld samengezet om een mooie rondje buiten de campus neer te kunnen zetten voor mensen die eigenlijk gedurende de lunch even een rondje willen wandelen. En natuurlijk ons als hardloopgroep 's middags de mogelijkheid te geven om samen te rennen. Ja. Om de koeien heen. Ja, dus er is eigenlijk een rondje om het grasveld heen om te kunnen hardlopen. Klopt, ja. Ja. En wat zie je dan voor effect? Want ze zien er vrolijk uit op de foto, hè? Althans dat, maar ik weet niet of dit voor of na de training was. Dat was nog voor de training. Dus misschien dat ze daarom ook vrolijk kijken. En hoe ervaar je dat, de groep? Want je zei net al iets over dat er heel veel verschillende belevingen zitten. Maar wat is nou hetgeen wat zo'n groep echt een meerwaarde geeft? Want ze kunnen ook zelfstandig gaan hardlopen, toch? Ik denk het gevoel van samenhorigheid. Het feit dat je... ja, we hebben eigenlijk allemaal dezelfde passie. Wij komen... ja, wat je ziet is mensen die werken de hele dag. En wat is nu dan beter om samen te sporten... en een beetje je ei kwijt, met elkaar te kunnen delen... passie te kunnen delen... en een gevoel van samenhorigheid te creëren. Ja. Heel erg mooi. Jaap, ik heb deze foto's van jullie toegestuurd gekregen, want jullie vonden het toch wel goed om even te laten zien hoe fel Venlo oplicht op deze kaart. Hè? Je ziet dan toch wel, want we noemden het even al Venlo als in de lijst van de steden, maar in de lijst van de meest verlichte steden lijkt hij hier wel behoorlijk eruit te springen. Hè? Ja, volgens mij samen met Eindhoven of zo als lichtstad. Dat zou zomaar eens kunnen, ja. Kan je vertellen wat we hier zien op de foto? Ja, deze is misschien niet het meest goede voorbeeld. Ik hoop dat je die andere ook in de presentatie hebt gezet. Kijk, ja, nou komen we al wat verder. Nou, wat je hier ziet is 2 afbeeldingen van de gemeente Venlo. Waarbij de lichte lijnen die wat dikker worden, zeg maar, laten zien waar bewogen wordt. Links ziet u fietsen en rechts hardlopen. Op basis van dit soort data kunnen wij in ieder geval zien waar veel Venlonaren bewegen. En hoe wij dan ook kunnen kijken, kunnen we die ruimte ook op een bepaalde manier inrichten, zodat mensen ook veilig kunnen vervolgens weer uitgepoept, zeg maar. En die hebben er weer tartan en we lijnen opgezet en dit is weer als nieuw. Dus, en loopt dat ook wel lekker dan? Ja, ik ben geen loper. Ik stond straks wel op toen jij zei van, heb jij in 2020 op de baan gestaan? Ja, ik heb erop gestaan om te kijken hoe ze dat aan het doen waren. Maar ik ben geen loper, jij gaf het al aan, ik ben keeper. En keepers lopen over het algemeen niet zo heel veel. En ik heb slechte knieën, dus ik hou het bij fietsen en de andere sporten die je allemaal heb opgenoemd. Dus, maar ja, je ziet ook in dat kader dat wij vanuit Venlo in het kader van duurzaamheid en cradle to cradle ook dat soort concepten toepassen in de sport. Ja. Interessant, Wiro, jij bent heel erg bezig met, ook in allerlei coalities, hè? Dat vertelde je al. Coalities van zorgpartijen, welzijnspartijen, maar volgens mij ook gemeenten en provincies, maar ook de partijen die mensen in beweging kunnen brengen. Als je dit zo hoort, wat denk je dan? Ook vanuit de doelen waar jij mee bezig bent? Ik vind het wel buitengewoon interessant. En vooral omdat dat rapport dat al eerder aan de orde kwam, hè, die gemeenteatlas. Die zegt namelijk iets, en dan ga ik even de onderzoekers citeren, die zeggen dat er dus eigenlijk geen relatie is tussen het zorgaanbod en wat er uiteindelijk gesport wordt. Maar dat er eigenlijk dieper liggende verbanden zijn die je moet opzoeken. En dan gaat het veel meer over voorbeelden van ouders. Hè. Hoe hebben ouders zich opgesteld? Het heeft te maken met opleiding, het heeft te maken met onderwijs. Dus dit is heel belangrijk, maar dit is niet de silver bullet. Hè. Dus het is nog complexer en ik denk dat je dat met elkaar wel moet onderzoeken. Van wat zijn echt de onderliggende oorzaken. En dan heb je ook heel veel partijen nodig, hè, want dan raak je heel veel dimensies. Hè. Onderwijs, werk. En die brede blik moet je wel hebben, anders ga je misschien eenzijdig op data zitten. Heb je nodig, maar die combinatie die zal het verschil moeten maken. Ja, zou Limburg Athletics Plus daar een rol in kunnen vervullen, denk je? Wat zou de toegevoegde waarde van zo'n stichting zijn
voor de samenwerking waar jij Ik ben heel erg gecharmeerd van jullie nieuwe strategie. Überhaupt dat je al een strategie hebt, dat is ook niet altijd zo. Hè? Dus dat je dan gaat nadenken, gaat ophalen wat dan belangrijk is. En ik ben natuurlijk vooral, maar dat is vanuit mijn positie, gecharmeerd van programmalijn 1 en volgens mij in mijn hoofd programmalijn 4. En die gaat inderdaad over het inrichten van de omgeving. Maar programmalijn 1 is hartstikke belangrijk vanuit echt het grote probleem waar Limburg, en dan met name Zuid-Limburg, Noord-Limburg doet het eigenlijk best. Zijn is misschien wat minder, maar over het algemeen doet Noord-Limburg het goed, hè? En trekt Zuid-Limburg eigenlijk het gemiddelde omlaag. Dus daar moet je wel echt iets aan gaan doen. En dan denk ik dat we elkaar hartstikke nodig hebben om ook in de breedte mensen op een gezonde manier, zoals terecht gezegd, aan het bewegen te krijgen en vooral aan het bewegen te houden. En daar hebben we elkaar allemaal hartstikke voor nodig, want dat gaat niet vanzelf, dat is een vorm van gedragsverandering. Ja. Dus dat is niet sinecure. Ja. Misschien eventjes om Venlo iets meer in een positieve zin. We proberen je al te prikkelen, gelukkig dat Joost mij al enigszins bijviel straks. Wij stonden trouwens in de top 3 van het sportaanbod op de 3e plaats. Dus wij hebben eigenlijk een heel breed aanbod. Kijk. Alleen we krijgen de mensen nog niet helemaal bij dat aanbod. Kijk. Heeft inderdaad ook te maken met inkomen en dat soort achtergronden. Dus ja, helemaal met Wiro ook eens van data, dat is leuk. Maar je hebt ook nog een andere kant en dat is de sociale component. En op het moment dat je die twee bij elkaar brengt, dan kom je heel eind. Dus absoluut nog uitdagingen, maar we staan ook ergens bovenaan in lijstjes. Ja, en jullie werken ook samen met Scopias bijvoorbeeld, hè? De atletiekvereniging vertelden jullie over. Wat voegt dan bijvoorbeeld nog zo'n provinciaal platform toe? Hè? Want je hebt ook je partners op lokaal niveau. Ja, ik denk dat zeker ook met een aantal sporttakplatformen doen we dat ook al. Hè. En ik zie ook heel veel kansen met atletiek. We hebben bijvoorbeeld het Performance Center, sportzone, waar we intensief met de provincie ook samenwerken. Waar op locatie iets minder uitgebreid dan in Sittard talenten de kans hebben om zich te ontwikkelen in Noord-Limburg. Waardoor ze ook misschien wat meer ontzorgd worden in hun regio. En toch met gekwalificeerde trainers in combinatie met de topsporttalentschool Den Hulster kunnen werken aan die brug richting Papendal. Dus ook daar zie je een mooie verbinding waar absoluut de platformen, atletiek, maar ook handbal zit hier en wielrennen, absoluut een bijdrage kunnen leveren. Dus ook daar zien we veel kansen. Ja, dus talentontwikkeling is ook een belangrijke pijler voor jullie als gemeente. Ja, absoluut. Ja. Venetia, voor jou zijn het ook een beetje gekke tijden, denk ik. Hè? Want jij bent ook zelfstandig hardlooptrainster. En we hadden het er al even over net, dat niet alle hardlooptrainingen door kunnen gaan op dit moment. Wat betekent dat voor jou? Ja, dat klopt. Binnen bedrijven is dat een stuk minder geworden. Maar wat je wel hebt gezien de afgelopen tijd is dat mensen zijn juist meer door corona gaan bewegen. Wat natuurlijk hartstikke mooi is. De hardloopspeciaalzaken liepen over van klanten die in de wachtkamer moesten te wachten op schoenen. Dus persoonlijk 1-op-1 begeleiding is dus wel van zo'n aard wel door blijven gaan en ook gegroeid. Maar binnen bedrijven toch iets minder. En dat zou, ik denk wel willen veranderen. Mm-hmm. Daar moeten we samen voor gaan, zou ik zeggen dan. Hè? Yes. Wat zouden jullie nog mee willen geven aan de mensen thuis of hier in de zaal? Wat denken jullie dat nou een belangrijke ambitie is? Als je er eentje uit moet pikken uit de plannen die je tot nu toe gehoord hebt, wat zou dan hetgeen zijn waarvan jij zegt, dit lijkt me heel mooi om samen mee aan de gang te gaan de komende tijd? Want het plan is niet alleen van het bestuur, hè? Het plan is iets wat we samen met de hele wereld, de hele atletiekwereld moet ik zeggen, tot stand hebben gebracht. Ja, mag ik bij jou beginnen? Ja, ik denk dat er heel veel kansen liggen. En kijk, als je aan de basis begint, volgens mij hoorde ik Anne straks ook zeggen, atletiek kan een bijdrage leveren aan echt de basis van kinderen. Ik zeg wel eens, ik heb vroeger het vogelnestje geleerd bij de gymles. Ja, ik heb het daarna nooit meer gebruikt. Misschien had ik beter 5 kilometer kunnen gaan hardlopen, dat is beter voor mijn conditie. Dus volgens mij, atletiek, running, dat soort componenten heeft heel veel elementen waar je aan de basis bij kinderen vooral heel goed kunt werken aan skills. En ja, ik denk dat daar ook nog veel kansen liggen. En ik zou ook andere gemeentes uitnodigen om de verbindingen te gaan maken, ook met het platform. Ja, misschien wel onder het concept van een atletiek gemeente, hè? Zoals dat bijvoorbeeld ook bij het wielerplatform hebben met de wielergemeente. Wie weet. Wordt vervolgd, denk ik. Venetia, wat is voor jou een punt dat er heel erg uitspringt uit het plan? Nou ja, ik sluit mij wel aan. Ik denk dat het vooral belangrijk is om te blijven bewegen. Ja, en welke vorm dan ook, of het nu individueel is, maar ook zoek groepjes op als je het ook belangrijk vindt om je passie te delen. En dat vooral. En Wiro tot slot. Ja, ik hoorde een van de vorige sprekers had het over een leven lang bewegen. Ik denk dat dat een
leven lang gezond bewegen. Ja. Ik denk dat het een hele goede is en dat vooral dat we ons ervan bewust zijn. En ik denk dat de periode, we zitten er nog eigenlijk nog middenin, die heeft laten zien hoe belangrijk het is dat je gezond bent. Hè? Want als je gezond bent, dan ben je minder bevattelijk voor vervelende virussen. En als je dan toch ziek bent, dan ben je ook minder kwetsbaar voor wat er daarna gebeurt. En eigenlijk kan het op een heel eenvoudige manier door, mensen nog niet eens de topsport, want topsport is natuurlijk wel heel erg mooi in een stimulerende sfeer. Maar gewoon door zelf ook te bewegen. En ik denk dat daarin door de verbinding te zoeken, daar praat ik de voorsprekers naar, maar dat daar heel veel kansen liggen. En die moeten we nu grijpen, want nu is het momentum, denk ik. Ja. Was jij ook een van de mensen die opstond toen ik vroeg, ga je in 2021 nog meer bewegen? Ik heb de hele tijd gestaan, dus alles... Dus je was het met alles eens eigenlijk. Dames en heren, Wiro, Venetia en Jaap Litjes. Dankjewel. Nou, naast de verschillende partners die jullie vandaag al gehoord hebben en in de foto's voorbij zagen komen, hebben we natuurlijk ook met de Atletiek Unie geschakeld, de overkoepelende bond. Die hebben ook hun bijdrage geleverd in het voorproces en we hebben ze ook gevraagd, wat vind je nu van het plan dat er tot nu toe ligt? We gaan even kijken naar een video van Ad Roskam, de technisch directeur van de Atletiek Unie. Het zijn uitdagende tijden, niet alleen voor de sport. Tijden waarin eens te meer blijkt dat we elkaar nodig hebben en eigen belangen soms even opzij moeten zetten om grotere doelen te bereiken. Daarom is het mooi om te zien dat we samen plannen blijven maken, gebaseerd op kritische reflectie, maar met ambitie. Limburg gaat nog meer zijn best doen om atletiektalenten de kans te geven hun talent te ontdekken en zich optimaal te ontplooien. Het is fantastisch om daarover mee te mogen denken en aan mee te mogen werken. Want, denk eraan, het talent is van de sporter. Niet van de coach, niet van de club, niet van de Atletiekunie. We hebben samen wel het voorrecht deze jonge sporters een handje te helpen om hun weg naar een mooie sportieve of andere toekomst te vinden. Namens de Atletiekunie heel veel succes en blijf gezond. Noah, hoe was je training? Ging wel prima. Ja, wat heb je gedaan? Moesten 8 keer 120, 4 keer 2. Oké. Ging het goed? Ja, ging wel prima. Maar had een goede omstandigheden om lekker te trainen? Ja, nu wel. Ik was nu weer sinds het eerst in 2 weken weer op de baan en het zit had. Omdat ik daarvoor niet mocht komen, omdat ik ouder dan 18 ben en met corona mochten we niet komen. Dus. En je was niet stiekem even over het hek geklommen om toch... Ja, in Maastricht de hele tijd. Oké. In Maastricht mag het wel, begrijp ik. Over het hek klimmen? Ja, oh daar heb je over het hek geklommen. Maar ja, moet wel. Ja. Hey, ik begreep dat jij jouw sport dusdanig serieus neemt dat je zelfs op je auto Paralympics Parijs 2024 geplakt hebt. Ja, ik heb die auto gesponsord gekregen. En die sponsor die heeft dat doel ook daaraan gekoppeld. Dus vandaar staat het erop. Okay, maar dat is ook wel echt mijn doel om in 2024 daar te staan en goud te winnen. Dus daar ga ik ook voor. Ja, het klinkt als een bijzondere doelstelling voor iemand die 3 jaar met sport bezig is. Ja, ik weet niet. Het is altijd wel een mindset geweest om te presteren, ook met voetbal. Ja. Ik heb ook nog 4 jaar taekwondo gedaan toen ik wat jonger was. En daarin was ik ook best talentvol, maar ik wou toch liever voetballen. En sowieso bij ons thuis is het toch best prestatief allemaal met sport. Dus. Ja, dat is gewoon iets wat ik overal in zal meenemen, wat ik ook doe. Dus. Ja. Hey, en kan je ons eens meenemen, want dus een aantal jaar geleden moest je nooit gedwongen een keuze maken om je been te laten amputeren. Een heftige keuzes, kan ik me zo voorstellen. Wat ging er op zo'n moment door je heen? Kan je ons meenemen in die tijd van je leven, wat dat met je gedaan heeft? Die dag van de amputatie? Ja. De dag van de amputatie begon nadat ik 5 dagen geen hulp had gekregen. Dat mijn been wel dood was, maar dat ik gewoon in het ziekenhuis bleef zitten en ze niks deden. Toen op het laatste moment hadden ze toch vanuit Nederland toch een vliegtuig kunnen regelen naar Singapore, waar ik toch betere hulp zou kunnen krijgen. En daar ben ik gewoon binnengekomen, supersnel de keuze hebben ze moeten maken. En ik zag het wel aankomen in die 5 dagen die daar naartoe opliepen, dat het misschien toch te laat was. Maar als je dat dan hoort, dan ja, het is heel... je kan je er niet op voorbereiden, ook al heb je 5 dagen of 3 van de 5 dagen misschien het idee dat het toch wat te laat is, dat je dan te horen krijgt dat het echt eraf moet. Ja, dan laat je gewoon nadenken over zeg maar, hoe je jezelf ziet, hoe je mogelijkheden ziet, wat je wil en wie je bent en wat wel nog kan en wat niet.
En wanneer werd dat voor jou duidelijk? Want er gaan weken, misschien wel maanden overheen voordat je misschien wel positiever kan denken? Of was het al heel snel bij jou? Ja, heel snel. Omdat ik op een gegeven moment ging ik eigenlijk eerder dood dan dat ik het zou overleven. Dus dat ik dan toch nog leefde was sowieso al positief. Ja. En daardoor was eigenlijk vooral de eerste 2 weken na mijn amputatie ben ik misschien wel een van de gelukkigste personen geweest op dat moment, terwijl je misschien anders zou denken. En ik heb daarna ook nooit een heel moeilijk moment gehad, of ja, wel moeilijke momenten gehad, maar nooit moeilijke periodes gehad, waarin ik echt mezelf als zielig zag of zo, weet ik veel wat. Het was natuurlijk niet altijd makkelijk, maar ik heb nooit dagen gehad of weken gehad dat ik bij de pakken neer ging zitten. Ja. Ik heb wel meteen het stokje opgepakt. Ja. En hoe is voor jou die atletieksport in beeld gekomen dan? Want je was daarvoor altijd met voetbal bezig? Ja, voetbal deed ik heel veel en meteen na het ongeluk ging ik weer sporten en zo, om fit te worden. En op een gegeven moment was ik heel fanatiek bezig bij het revalidatiecentrum. En die vrouw vroeg, ja, waarom ben je zo, in het zwembad was ik dan, waarom zit je nou je longen uit je lijf te zwemmen? En ik zei, ja, ik wil atletiek gaan doen. En toen zei ze van, ja, er is een talentendag. Maar ik had op dat moment nog geen prothese. Want dat was iets van 9 weken na mijn amputatie of zo. En toen ging ik daar naartoe, eigenlijk zonder prothese, ik kon net een paar stappen lopen. En ik werd eigenlijk gescout op basis van dat ik daar toen al was en dat ik er fit uitzag. En dan hielden ze me in de gaten. Het was niet echt een scouting van je mag komen. Het was meer zo van, we houden je in de gaten, doe je best. Ja. Als je laat zien dat je het kan, dan mag je een keertje langskomen. En toen ben je opgevallen, schijnbaar. Ja, toen ging het goed. Ja. Hey, want je hebt ook de sportprothese nu aan, hè? Nee, nu niet. Of die heb je nu niet aan, maar die, normaal gesproken die zien we hier op het plaatje op de achtergrond, zo moet ik het eigenlijk zeggen. Ja. Dat komt nogal nauw, hè, met een prothese, heb ik begrepen. Kan je daar eens iets over vertellen van waar zo'n prothese aan moet voldoen? Dat die jou ook echt helpt om goede prestaties te leveren? Sowieso is het belangrijkste dat zwarte gedeelte aan de bovenkant, dus waar mijn been nog in zit. Dat verbindt mijn lichaam met de prothese, dus als dat niet goed zit, kan je het beste materiaal eronder hebben, maar dan ren je alleen in iedere stap voor je pijn. Dus, of heb je wondjes of weet ik veel wat. Dan hou je niet lang vol. Dan heb je daaronder dat ronde dingetje. Dat is de knie. Ja, die moet gewoon de goede afstelling hebben in waar die stopt met buigen en hoe snel die naar voren komt. Maar er zit geen elektrische component in, dus ik ben degene die bepaalt hoe snel of hoe langzaam die naar voren komt. En dan de plate die daaronder zit, dus die haak. Daarin heb je verschillende diversiteit qua vorm en ook qua hardheid. Qua vorm is dit een van de grootste die er is, sowieso van dit merk. En qua hardheid is hij ook wel best hard. Ja, en de hardheid bepaalt gewoon hoeveel energie jij erin kan stoppen. Dus stel, ik kan, weet ik veel, 100 kilo aan druk erin gooien, maar die prothese kan maar 70 teruggeven, dan is hij te zacht. Stel, die prothese kan 150 kilo hebben, maar ik kan er 100 geven, dan is hij te hard. Dus je moet eigenlijk op die mooie sweet spot zitten. Ja, precies. En, want je hebt een grote concurrent, begreep ik. Hè? Je zit in de T63-klasse, als ik het goed zeg. Klopt. En om aan de Paralympische Spelen mee te mogen doen, moet je de beste van Nederland zijn, hè? Althans geselecteerd worden. Ja, ligt eraan hoeveel... in de Paralympische sport werken ze niet met plaatsen per land of zo, maar met slots. En een slot is eigenlijk een plek, maar die moet je verdienen. Dus stel, ik zou ooit naar een WK mogen en ik word daar eerste, tweede of derde, verdien je volgens mij 1 slot voor de mannen van jouw land. Dus het is eigenlijk aan iedereen om met z'n allen zoveel mogelijk in de jaren na de Paralympics zoveel mogelijk slots te verzamelen. Dat je die dan in kan vullen met de beste sporters. Ja. En ik heb nu 1 concurrent, maar ja, ik moet sowieso beter worden dan hij, want anders ben ik niet de beste. Sowieso niet de beste. En is dat fijn om iemand op te trekken, of heb je zoiets van, nou, ik wil liever zelf daarboven staan? Nee, is wel fijn. Ja, nu is het wel fijn. Wel fijn, ja. Ik ben pas begonnen, dus ja. dat is wel fijn. En hoe realistisch is de kans dat je dadelijk bij de Paralympische Spelen mag gaan shinen? Dat ik het haal? Ja. Ja, wel, ik denk 80%. Kijk, dus we moeten jou gaan volgen de komende tijd. Ja. Maar ja, dat ik win is wel een ander verhaal. Kijk, meedoen en winnen is bij de Paralympische sport wel anders. Ja. Je hebt sowieso ook per land verschillende limieten. Ja. Als ik nu Duits was, zat ik al heel dicht bij het limiet. Maar voor Nederland is het een ander verhaal. Dus, ja. Maar als jij mee gaat doen, dan ga je hem ook gewoon winnen, toch? Ja, ik hoop het.
Ja, want dan komen wij met z'n allen aanmoedigen. Hè? Desnoods op 1,5 meter afstand of vanuit huis, maar daar zorgen we voor. Maar wat betekent Okta voor jou? Want je hebt natuurlijk ook bij Unitas Ja, als ik begon club. eigenlijk bij Okta, of ik kwam bij Okta via Koen van der Wijs, die ook in het filmpje zat. Die jongen met dat blauwe shirt. Daarvan wist ik dat hij op hoog niveau polstokspringen deed. En ik vroeg me af waar hij trainde. En via hem ben ik dan bij Joachim destijds terechtgekomen. En die gaf mij de kans omdat ik al gescout was. Ja, dus dan ging ik dat groter maken dan het was eigenlijk. Ja. Toen kreeg ik toch die kans en zo ben ik erbij gekomen. Ja. En de programmalijn 2 die we net hebben genoemd, hè, dat stond ook tussen club en Papendal. Is het dat voor jou ook echt, dat het jou helpt om van die club richting Papendal te komen? Ja, anders... het is gewoon wat professioneler, dus je hebt gewoon ook het vertrouwen van Papendal dat als zij jou als talent zien, dat je daar op de goede plek zit. Ja. Ze zijn ook 1 keer langsgekomen, zouden laatst nog langskomen, maar dat is niet gebeurd. Maar ze houden dan ook een oogje in het zeil en dan vertrouwen ze erop dat jij daar je goed kan ontwikkelen. Ja, we moeten in ieder geval vast aan Ad Roskam even terugvertellen dat jij 80% kans hebt om Paralympische Spelen te halen. Ja, zeg maar. Als we dat nou vast doen, dan hebben we op die manier vast een bijdrage geleverd. Yes. Nou, we hadden het net al even over de vlam en die staat hier nog te branden. Maar die vlam moet natuurlijk Limburg rond. Hè? Want als we die alleen maar hier in de zaal laten, dan blijft de passie ook hier. Dus wij willen jou eigenlijk vragen onder een van de nummers. Want jij zei, ik heb al honderden nummers die ik luister tijdens het sporten. Je hebt er gewoon even eentje uitgepikt. Die gaan we draaien, terwijl jij de Limburgse vlam naar buiten mag gaan dragen, want die gaat Limburg in. Nee, is goed. En daarna gaan we het programma tot een afronding brengen. Dus je mag de microfoon terugzetten. Noah Mujamba, excuses hoor. Ik heb hem 100 keer geoefend. Dan zul je altijd zien dat het nu niet lukt. Excuses daarvoor. Pak de Limburgse vlam zou ik zeggen. En laten we onder een daverend applaus om een beetje aan te moedigen om die laatste 20% ook erbovenop te doen. Noah richting de Paralympische Spelen te juichen. Goed, de vlam die brandt. Die gaat Limburg rond. Beste mensen hier allemaal in de zaal en ook thuis. Hartstikke fijn dat jullie onderdeel waren van deze belangrijke mijlpaal, van deze mooie avond. Maar ook voor alle input in het proces om hier te komen.